De geerkomsten vond van de morgen in alle stilte plak in het gemeentehuis van Tietjeksterdiel in Burgum. De Blutse wethouders van de 8 gemeentes binnen erbij en ook de 3 commissarissen van Caparis. En die hebben genoeg te bepraten. De situatie bij Caparis wordt natuurlijk wel heel tijd spannender. De rier van commissarissen en de ondernemersrier liggen ieperlijk met elkaar in conflict. De directeur Cinema die ontslaan is, maar nevens de rechter weer waarom komen bij Caparis. En de aandeelhouders, de 8 gemeenten, maatje haar iedere keer meer zwargen. Het toeleest wordt het meer dan 2 uren. Maar hoe de inhoud wordt niet zijn. Wethouder Sjoerd Feitsma van Ljout, die het als wetvierde naar Varenscoot wordt, vertelt alleen hoe het verder gaat. De route voor de komende tijd is dat wij later deze week als aandeelhouders together met de voorzitter van de GR en de directeur-bestuurder, de heer Gerrits, een gesprek gaan met de OR. Nou, dat is heel wichtig voor u, want er is wat roerswest vanuit de OR richting de RVC. Dus we willen even weten, even duiden waar dat precies in zit. En we gaan uitpraten dat wij vaker in deze setting, dus is maar gemeentebreed, bij elkaar komen. In dit stadium om de rust wat werkkeren te laten bij het bedrijf Caparis in het belang van de medewerkers. Uit het antwoord op een vraag of het een pittig gesprek geweest had, blijkt wel dat er nog lang geen oplossing is. Op dit moment denken wij dat wij goede gesprekken hebben van de morgen en dat wij een goed gesprek te gaan met de OR later deze week.